In deze brouwerij worden zo'n september hier koude kletskes brouwd. De formule van de zaak is een combinatie van brouwen, groepen ontvangen en een warm miel aanbieden. Het bedrijf had de plannen zodanig presenteren onder de gemeente Dongeradeel. Als u naar de inrichting hier kijkt, dan ziet u niet een hele lege loods met alleen brouwinstallaties. Dan ziet u toch echt iets meer dan dat. En dat hebben we vorig jaar ook op de abnormaliteitsdagen eigenlijk aan de hele wereld kunnen laten zien. Ja, geopend door de vorige burgemeester van de gemeente Dongeradeel. Ja, dat klopt. Maar de brouwerij zit op een bedrijventerrein. De nieuwe gemeente Noord-East-Friesland wil op dat plak geen restaurant hebben. Het restaurant is wat ons betreft strijdig met de verleende vergunning. Dus het restaurant moet dicht. De brouwerij had nog geen brief van de gemeente ontvangen en draait voor eerst gewoon terug om de CMI-werkers aan het werk te houden. We hebben hier gewoon een flink aantal mensen in dienst. En die mensen die verdienen ook daar duidelijkheid en respect voor waar ze mee bezig zijn. En de hele communicatie in de afgelopen weken over dit onderwerp vind ik met name naar hen ook buitengewoon pijnlijk. De brouwerij neemt pas een besluit over vervolgstappen als het brief van de gemeente er is. De ondernemer staat bij Vakkar net naar de jochter, maar sluit dat ook net uit.